Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er opnieuw sprake is van diefstal van stroom door bedrijven. Dat is door Aqualectra bekendgemaakt. Tenminste, het multidisciplinaire team heeft controles uitgevoerd afgelopen vrijdagavond bij verschillende bedrijven. En daar is geconstateerd dat er nog steeds stroom wordt gestolen van Aqualectra. In het verleden waren er ook veel acties om te kijken of bedrijven geen water illegaal aftapten. Nu gaat het 2 keer om stroom. En het gaat bij een standplaats in Soeax, waarbij het multidisciplinaire team de hele zaak heeft gesloten vanwege diefstal van stroom. En ook aan de Rooseveltweg is een printbedrijf stilgelegd dat elektriciteit illegaal aftapte. En zoals bekend, diefstal van stroom is schadelijk voor de hele gemeenschap en kan bijvoorbeeld ook leiden tot hogere stroomtarieven. Aqualectra heeft laten weten dat er voor mensen die stroom stelen geen mogelijkheid is om in termijnen de schuld af te betalen. Als je eenmaal als bedrijf overgaat tot iets dergelijks, dan moet de schuld volledig zijn betaald voordat er weer kan worden aangesloten. Winair niet blij met extra aantal vluchten. Ze willen namelijk vaker gaan vliegen tussen Curaçao en Sint Maarten. Winair wil structureel wekelijks 4 extra vluchten inzetten op de route tussen Sint Maarten en Curaçao. En dit na het wegvallen van luchtvaartmaatschappij Jet Air vorige week. Maar volgens de website luchtvaartnieuws.nl staat de Curaçaose regering alleen open voor een vergroting van het aantal vluchten voor 2 weken. Daarna is er weer een andere situatie, zo zegt Willemstad. En de directeur van Winair, Hans van der Velde, is onaangenaam verrast door de beslissing. Hij zegt geen reden te zien om Winair niet vaker te laten vliegen, omdat het juist belangrijk is dat er een verbinding blijft tussen Curaçao en Sint Maarten. Ook is er een vergunning voor en volgens Van der Velde zou daarom Winair voor langere tijd vaker moeten kunnen vliegen tussen Curaçao en Sint Maarten. Wordt vervolgd. Aanhoudingen voor diefstal en overvallen. Het was afgelopen vrijdag al en er is al eerder aandacht aan besteed, maar nu is pas duidelijk hoe groot de bende is die verantwoordelijk is voor de diefstal van verschillende scooters. Afgelopen vrijdag werd er een scooter aangetroffen in de Montagne Abau. In de uren daarna zijn meer gestolen scooters in beslag genomen. En er is een bende opgepakt die behalve voor het stelen van scooters ook verantwoordelijk wordt geacht voor het plegen van meerdere overvallen. Het meest schokkende van deze hele situatie is dat er behalve 3 volwassenen, een man van 42, van 34 en van 18, ook een 12-jarige jongen betrokken was bij zowel het plegen van overvallen als het stelen van scooters. Volgens de PNP is het voorstel van de centrale bank onverantwoordelijk. Volgens de Groene Partij is het voorstel van de centrale bank van Curaçao en Sint Maarten om haar topfunctionarissen een fors hoger salaris te kunnen geven niet correct. Het gaat namelijk om een voorstel om de jaarinkomens te verhogen van 386.000 per jaar naar meer dan 500.000. En de PNP zegt dat dit onacceptabel is. Volgens de partij bevindt onze economie zich in een kritieke situatie. Is er een grote hoeveelheid mensen afhankelijk van een minimumloon. En daarmee kun je nu niet gaan proberen de salarissen voor de topfunctionarissen te verhogen. De partij, de regeringspartij, is het daarom er niet mee eens. De ontvanger besteedt meer aandacht aan grote schulden. Dat is gisteren bekendgemaakt via de minister van Financiën, Javier Silvania. De Belastingdienst besteedt voortaan meer aandacht aan de invordering van achterstallige betalingen bij zakelijke klanten. Want 95% van de totale belastingopbrengsten komt vanuit die groep. Daarnaast is er een hele kleine groep, minder dan 1%, die een schuld heeft van meer dan 1 miljard. En ook daar moet natuurlijk aan gewerkt worden. Dus er wordt ruimte vrijgemaakt om te zorgen dat de zakelijke cliënten hun belastingen blijven betalen. En ook de achterstalligen zullen moeten betalen. Samenwerking tussen Kitten Rescue en Dolphin Suites. En dat is een samenwerking om het probleem van zwerfkatten op te lossen. Stichting Kitten Rescue Curaçao gaat samenwerken met Dolphin Suites and Wellness.
En dat doen ze door zwerfkatten die zich daar hebben geïnstalleerd bij de recente bouwwerkzaamheden op te pakken, steriliseren en terug te plaatsen. En om die op te pakken wordt er een vaste voerplek aangewezen. Personeel van Dolphin Suites and Wellness zorgt dan voor water en eten. En als die dieren daar eenmaal vaak komen, kunnen ze makkelijk worden opgepakt en gesteriliseerd. Het is al het 5e hotel op Curaçao dat met Stichting Kitten Rescue aan het probleem van zwerfkatten werkt. En dan een docent op Bonaire die een leerling heeft geslagen en geschopt. Het is natuurlijk heel vervelend nieuws. Bonaireano schrijft er vandaag over dat een docent van de Comunidade School Bonaireano, de SGB, de Stichting Scholengemeenschap, de Scholengemeenschap Bonaire, niet op zijn eigen school, maar bij Liceo Bonaireano een gesprek had over de testen van zijn kind. Daarbij kwam het tot een handgemeen met een leerling. Die docent heeft die leerling geslagen, geschopt. De oorzaak daarvan lijkt, zoals het er nu uitziet, een vergissing te zijn. De leerling werd tegen de docent aangeduwd. Die was boos, sloeg de leerling. Maar het is natuurlijk ontoelaatbaar gedrag. De man heeft disciplinaire maatregelen gekregen en de zaak wordt verder onderzocht. Wij gaan even over naar een break en zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We blijven nog even op Curaçao, want Curaçao gaat een fabriek krijgen die batterijen gaat produceren voor elektrische auto's. Batterijen, accu's dus. Daarmee komt er in de Free Zone een nieuw bedrijf en dat is goed nieuws, zo zegt beheerder Curinde en het Amerikaanse SCMT Energy. Die hebben daarover namelijk een Memorandum of Understanding getekend. En ook de minister van Economische Zaken, Rui Sandro Seintje, was daarbij betrokken. Het is een nieuwe industrie, zeg maar. En volgens SCMT Energy zet het bedrijf zich in voor het leveren van de krachtigste, energiedichtste oplaadbare batterijen ter wereld voor elektrische voertuigen, energieopslag en consumentenelektronica. Toewijding is er voor milieuduurzaamheid en dat wordt aangetoond volgens het bedrijf door een productie van echt groene lithium-ion batterijen die de productiekosten en de milieu-impact aanzienlijk verminderen. Het is een primeur voor het Caribisch gebied, dus Curaçao staat er wat dat betreft goed op. Dan gaan we naar Aruba, want daar was de minister-president Evelien Wever-Kroes aanwezig op de internationale luchthaven om de eerste fase 1A van het project Gateway 2030 te vieren. De luchthaven van Aruba wordt helemaal opgeknapt
meer klaargemaakt voor de sowieso enorme stroom toerisme die er maar blijven komen naar Aruba. En het eerste fase is nu afgerond. Er komt ook er is ermee een nieuwe US Departures Hall. En die is begin 2025 volledig operationeel. En er zijn nog veel meer projecten die nu aan wordt gewerkt. Tegelijkertijd werd er afscheid genomen van de huidige directeur van de Arubaanse luchthaven, Joost Meijs. En die werd bedankt voor zijn werkzaamheden sinds 2019. De minister-president van Aruba bedankte Meijs voor zijn bijdrage aan Aruba en wenste hem veel succes in de toekomst. En de nieuwe US Departures Hall is volgens de minister-president een prachtig project dat tijdens haar regering is begonnen. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want in Brazilië vond een manifestatie plaats. Honderden voorstanders van abortusrechten protesteerden op het strand van Copacabana in Rio de Janeiro. En dat deden ze tegen een controversieel wetsvoorstel dat in het congres wordt overwogen. Dit wetsvoorstel zou abortus na 22 weken zwangerschap gelijkstellen aan moord. En dat kan een straf tot 20 jaar gevangenisstraf opleveren. Zelfs in gevallen van seksueel misbruik. De manifestanten zijn daar tegen. En eerder hadden we al aandacht voor een ander voorstel in het congres over het criminaliseren van marihuana, zoals de manifestanten het toen noemden. En zo zijn er meer controversiële voorstellen momenteel in het congres en er worden meer manifestaties in Brazilië verwacht. En dan gaan we naar Mexico. Het is een andere manifestatie, veel ludieker, veel minder serieus wellicht, maar ook hierbij kunnen mensenlevens in het geding zijn. Honderden fietsers gingen namelijk de straten van Guadalajara op om deel te nemen aan de World Naked Bike Ride. En dat betekent naakte mensen op de fiets of halfnaakte mensen op de fiets. En ze willen daarmee de kwetsbaarheid van fietsers onder de aandacht brengen. Het gebeurt wereldwijd, maar hier in Mexico was er veel aandacht voor. Men wil bewustwording creëren over het gebruik van auto's en de onafhankelijkheid van olie en alternatieven. Men wil aandacht besteden dat er te veel gebruik wordt gemaakt van auto's en men te afhankelijk is van olie. En daarom wil men alternatieve vormen van vervoer promoten. En dat gebeurde dus met deze Naked Bike Ride. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik ben er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.